Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Waar ben je zo betiert op pad? Oh, ik ga naar de sportschool. Mij de rollator? Ja, En je gaat vaak te sporten? 2 keer in de week. Mike vreet je hoe oud je binnen? Ik ben 90. Hoi. Goedemorgen. Doe je? Dit is roeien. Ja, daar begin ik altijd mee. Maar dat roeien, dat giet je maar goed al. Ja, merk er niks aan hoor. Fluitje van de cent. Ja. Jo roeien, jo beurman eruit. Ja, altijd zo. Zo dan een rondje pik meer, maar daar Ja. hoor ik het sneker meer. Dus dat is voor Ik de ga het eerste. zeker meer even om. Wel even een show-off. Waar fietsen je nou heen? Nou, even naar Leeuwarden. Even lauw het op en del. Ja. Waar haal je al die energie bij? Gewoon doorgeven en niet te vergeten adem te halen, dan kom je er wel. Ik moet bezig wezen, want anders als ik op een stoel zit, dan val ik in slaap. Maar het houdt jou wel jong. Ja. Daarom zeg ik ga er ook met plezier naartoe. De sfeer is gezellig en je houdt jezelf bezig, zou ik zeggen, met fietsen, roeien, lopen op een band. De snelheid is 5 kilometer per uur. Jo joggen er van Jochen toch hier nog aardig kwik uit. Ja, dat zeggen ze al meer. Vorige week was er ook een. Nou, ik had een jaar of 85. Nou, ik zei, doe er nog wel een paar jaar bij. Wanneer ben je ook precies begonnen? Toen ik 78 was, toen ben ik begonnen En hoe lang ga je nog terug, denk je? dat ik er beneden val. Nou, dat wordt het nog wel even. Ja, we moeten eerst zo even de 10 jaar volmaken. En dan sturen we wel weer verder. Hartstikke idee. Ja. Zo, klaar.